Leo's now. Leo's. It is heavy in the month of March. Month of March, you begin with the season of the fish season, which is emotional. And 21st of March begin the rum season. Okay, so rum is een van de uses of brew. Rum help jullie om bepaalde dingen, maar in de rum season, ze hebben ook van jullie Leo that created some sort of a fraud voor een waterman en een boodschappenman. Dit komt uit en ik zie dat direct je wordt opgepakt. Okay? Dus there was some sort of a fraud that jullie proberen a stand-up person om in te draaien. En deze person, this is a divine feminine. There is a stand-up person that jullie gebruiken om te manipuleren, om iets van deze person te krijgen. This person was divinely protected. En jullie was niet van op de hoogte. Deze person zijn jullie karma. Okay? Mensen kunnen komen in je leven om je karma te clearen. Een boodschap is now full of angst. Okay, angst, omdat de boodschap dacht dat hij of zij zal heel veel geld krijgen, is een nee. A corporation institution now recognize wat this divine empress is voor, is te helpen met de oplossing van criminal activity dat mensen kan niet zien. De ex-lover, crave en king en de ex-lover, whoever the ex-lover is, ik zie vooruit Kaan, omdat de crave en de jullie Leo is in some sort of a problem, omdat jullie zijn ex-lover, okay, dus a crave. En jullie Leo is connected met a crave. The crave was your ex-lover. Je intuition was correct, maar je luistert niet. En dat is het probleem, omdat je houdt van geld. En je wil fast car, dure kleren. En dat is de reden waarom word je gepakt. A spiritual awakening for a vesical person. A vesical person now recognize how heftig this is, and that this is a spiritual awakening for this vesical person. A Scorpion now verdriet. A Scorpion now verdriet wat is gebeurd, omdat nu een Scorpion is van op de hoogte that I have the brief gestolen en hoeveel geld het was en I have geen cent gekregen. A Scorpion have verdriet om jullie Leo's, om in contact met jullie Leo's te komen. Jullie Leo's zijn op zoek naar genezing, omdat this is heavy. Jullie Leo's is van op de hoogte, recognize hoe zwaar this is. The universe step in om some sort of a genezing music or genezing voor een steermaker of standboek of een coworker, omdat mensen is nou van op de hoogte wat jullie hebben gecreëerd en hoe de coworker kunnen dood zijn, oké? En dat is het. Heel veel mensen is niet van op de hoogte. Want deze coworker, want dit heeft niet te maken met de coworker, het is in de 10th house. En mensen nou offer excuses door de koppel liefde om deze coworker te geven. Omdat deze coworker was meerdere keer opgenomen in de ziekenhuis. En mensen zitten daar naar te kijken. En is alleen naar de werk met deze waterman. Dus een waterman doet iets tegen zijn collega. En mensen nou recognize dat jullie Leo's is the lover voor de waterman. Oké? Dus divine intervention. Dames en heren, mensen kunnen dingen doen, maar als de divine intervene in een situatie, omdat mensen was niet van op de hoogte dat deze standbook person was divinely beschermd. Oké, en als je divinely beschermt, je bent hier om mensen de karma te laten verwerken. Dus leugens en deceptiveness, legal matters. Oké. En dit heeft mee te maken met een Leo dat was gevonden met een house, document en informatie van een house of a standbook. That creates some sort of an illusion en heel veel geld is genomen door de verbruiker van de huisinformatie van een standbookvrouw. Oké. Mensen nou komen achter. Deze Leo is nou in de gevangenis. Deze Leo heeft een rechtszaak is gespannen tegen de Leo. Omdat mensen recognize dat de Leo gedragen
iemand anders informatie. Dus ja, mensen zitten om te bekijken hoe deze standbox person meerdere keer is in de ziekenhuis geweest. Mensen zitten bekijken die wat precies aan keer deze person en de jaren dat deze ongeluk is gebeurd. Welke werkgever was deze person bij, oké? Dus dit is een heavy, ja. Dit is zwaar, dames en heren. Omdat wat hier zit is een zwaar mishandeling, maar ook de poken van murder. Dus als jullie LEEUW was niet van op de hoogte hoe ver dit is gegaan, het is de poken van murder van de co-worker. Dus begin in de jaar 2023. Dus jij wil afgaan met de vrouw geld en weet niet dat is blood money. En is door de help van de universe dat deze person zit om te praten hierover, omdat iemand dat deze person heeft teken gedaan, dat is overlijden, komt terug om een zaak opnieuw te openen en mensen de waarheid te vinden over iemand dat is overlijden. Dus is iemand dat was alleenstaan. En de person overlijdt. En deze person krijgt de access, de geld, van deze person. En het is door iemand, hier de mature man is in de huis van de Aquarius, is together with a boodschapper person zit de waarheid te vertellen over de dood van een andere person. En het was precies wat is gebeurd met de standbox nou. Dat mensen zitten de puzzel in elkaar te zetten en weet over de dood van deze person. En is like iemand die een paar jaar overlijden. Maar dat person is onrust in het graf. Dat deze mensen moeten betalen voor wat ze hebben gedaan. Oké? En deze person komt uit in de lezing. Omdat deze person, want weet je, deze standbox person was meerdere keer ziek en opgenomen. A multiple sickness dat deze person hebben. En dan mensen beginnen te bekijken de records. Waarom is this person ziek geworden? En die zit om te bekijken alles wat gebeurt in de tijd met deze person en recognize. Oh my god. Oké. Iemand is doodgegaan onder de angst van deze mensen. En deze mensen hebben de mensen asset genomen. Oké. En je ziet, liefde, deze man zit nou na te denken. Verdriet. Omdat jullie LEEUW's is nou gepakt. En direct begin jullie LEEUW's te vragen voor alle documentatie dat je kan niet doorgeven. Deze person have criminal mensen zitten access, details en informatie van de standbox. Maar alles is afgesloten. En die denkt dat, oh, we hebben, nee, motherfuckers. Oké, dus dames en heren, dit is sensitive. Het is echt gevoelig. Het is een gevoelig ding. En ik zie verdriet, LEEUW's. Verdriet. Een weeskal heeft nou verdriet. Een weeskal moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Verdriet, want het geld wat jullie hebben getekend voor, je bent niet de eigenaar. En je moet het geld even terug gaan geven. Ja, want je neemt het geld, je weet niet dat het bloedgeld. Gebruik het geld en nou heb je best wel problemen, LEEUW's. Dus ja, dat is de reden waarom de standbox person is eerst uitgekomen. Deze person krijgt een nieuw contract omdat die recognize dat jullie LEEUW had een contract van een standbox person. Direct stap in en nou recognize waar het geld is geweest. A corporation institution nou heeft inzicht en recognize dat jullie LEEUW en een crave wat jullie LEEUW en een crave heeft gedaan. Nou, mensen is nou van op de hoogte dat het huis is niet van jou, LEEUW's. Mensen hebben inzicht
a Scorpion person. Je wil een Scorpion person hier uit, maar mensen is van op de hoogte dat de Scorpion person was degene dat had de brief genomen. De Scorpion person heeft nou verdriet dat hij had geen van de geldkrijger en hij is nou in problemen om de brief dat hij heeft genomen en hij had geen geld. De Scorpion person was niet verteld hoeveel geld. En dit is het, dames en heren. Je hebt iemand dat doet een crime. Deze person heeft geen geld daarvan. Deze person is een person dat echt kunnen worden gepakt. En het is om te laten zien, whoever deze waterman is, mature, deze man is niet mature. Deze man is al voor zichzelf. Je gebruikt een jonge person dat kan in de problemen komen, kan de rest van zijn leven kapot maken. En je gebruikt een jonge person om een crime te doen. En dat een jonge person weet niet wat hij doet de crime voor en hoeveel geld. En jij neemt de geld en geeft het naar jullie LEEUW. En jullie LEEUW heeft niet gevraagd als die jonge person en iedereen dat had de crime gedaan, heeft wat geld gekregen. Jezus Christus. Oh shit. This is the world. Ik zie dat jullie LEEUW wil excuses aanboden. Nee, deze vrouw wil geen excuses aanboden. Voor alles wat is gedaan. De dood, de dead magic, de dit, de dat. De vrouw om kapot te maken. Nee, deze vrouw is blijf op mijn weg. Ik hoef geen excuses aan te nemen. Dus ja, nou, jullie vrouw is gezien als een fraudeur. 7 van zwaarden. Je hebt een rekzaak, je hebt een grote rekzaak aan je hand, samen met deze waterman, omdat de boodschappen beginnen nou te praten. Dus ik weet niet wie de boodschappen lijkt op. En de handelaar van deze waterman. Oké, en wanneer we zeggen handelaar, dat betekent dat is iemand dat stoort mensen om dingen te doen. Oké. En jullie LEEUW is nou in probleem, omdat jullie LEEUW is gepakt met documenten en informatie dat is niet van jou. Het is voor de standbook, omdat corporation institution is nou van op de hoogte dat de standbook is de collega of deze waterman. Oké? Dus een boodschap te zit nou aan de courts or some sort of legalities of een rechtszaak, de waarheid te vertellen. Dat jij bent niet degene. Omdat de courts is al van op de hoogte geweten wie is de standbook en dat de standbook is de collega van de waterman. Dit is hier, dames en heren. Dit is heel veel geld dat deze waterman heeft samen met jullie LEEUW's opgelicht. Heel veel geld. Jullie LEEUW's en de waterman en jullie gaat in de gevangenis. Jullie allebei gaat in de gevangenis. Jullie wil even creëren een manier dat de standbook person zal in de gevangenis, omdat de friggin criminal idiot dacht dat hij had alles. Maar deze person heeft hem goed laten zien, you fuck with the wrong bitch. Daarom ik zeg teken, want ja, ik kan niet de nieuwe Amerikaners, je moet oppassen wie jullie naar bed wilt gaan, wie laat jullie in je huis komen, omdat het kan de dead van jou en niemand weet wat is gebeurd. Oké? Hoeveel mensen hebben deze situatie afgedaan? Oké? Dus het alle moment is in de huis van de LEEUW, especially LEEUW vrouw, want mensen recognize dat u bent niet de eigenaar, u bent niet de eigenaar van de zaak, u bent niet de eigenaar van de huis. This is a fraud dat mensen creëren te copy aan de mensen identificatie en gaf het dan aan de mensen. En waterman nou heeft verdriet over wat hij heeft gedaan, want de waterman recognize dat, hey, fuck. Ja, meneer, het is niet vandaag sinds je zit deze chaos te creëren voor andere mensen. Nee, daar komt een tijd wanneer nee is nee, oké? En ja, een waterman heeft heel veel rechtszaak aan ze, want mensen recognize dat de waterman gebruikt zijn coworker documentatie en informatie in orde te geven jullie LEEUW de liefde van zijn leven. Ja, want je bent een friggin kind. This man is een whole man. This man moet iemand kan op zijn eigen leeftijd kan zoeken. Je bent een jong kind. Dus ja, dames en heren, dat is het leven. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Dus ja, jullie LEEUW's moeten een beslissing gaan maken. Omdat ja,
jullie Leo moet tijd even gaan geven voor iemand dat heeft je gedrag of gebruik in criminal activities. Oké? Dus dames en heren, ja, je moet beslissingen gaan maken, Leo. Ga je even blijven staan van deze persoon of ga je even de waarheid vertellen? Want de corporation institution is nou van op de hoogte wie je bent, Leo. Ja. Dus ja, verdriet. Omdat in je huis Leo's, zwaar verdriet. Especially Leo's vanuit het buitenland, immigrant Leo's. Oké, je bent niet in Nederland geboren. Je wordt geleid door een groep of mensen om some sort of fraud en criminal activity. Je wordt gepakt. En het is je eigen schuld. Je wil een fast life. Je wil dingen wat andere mensen hebben en je weet het niet. Dus dames en heren, this is the standbook. And it is so it says deze standbook person is highly spiritual, is a seer, okay? A helderziend. Deze person zie je past, present and future. Maar deze vrouw, het is zo is als, iets is gebeurd naar iemand in het verleden. En diegene dat het is gebeurd, de vrouw is gewoon dood in haar huis. Deze mensen komen weg van alle haar spullen. En de spirit blijft in de geestelijke wereld. En connect met deze vrouw om te laten zien hetzelfde dat gebeurt bij deze vrouw. En de persoon dat het is eerst gebeurd bij is overlijden. Oké, is dood. En dus geest komt terug om even dit te afregen. Oké, en deze vrouw, daarom is dat, je ziet de offer of liefde van de spirit. The hands of the spirit, vanuit de geestwereld. Zeg hier, bedankt voor dit situatie op te lossen en te laten mensen weten wat gebeurt. Oké, dus als je ziet de aan vanuit de geestelijke wereld, gaf aan deze steenmaker steenbok, omdat ze zat in de eerste huis. En je ziet het geld komt daar naartoe, want het is iets wat is gebeurd. Iemand in de spirit world. This is gebeurd bij iemand in de spirit world. Person overlijden. En hoe de persoon is overlijden is door de hand van een waterman en een boodschapperperson. En whoever de waterman en de boodschapperperson, want de boodschapperperson zit nou om te praten, te vertellen de verhaaltje, zodat hij wordt weggehaald uit deze legal situatie. Oké? Omdat daar is een rechtszaak. En hier is de een spiritual person waar degene dat is overleden een paar jaar geleden komt terug door deze persoon te vertellen wat is bij zij ook is gebeurd. Oké, ik weet niet, het was een coworker of iemand dat hij was in een relatie met. Maar hier het is, dames en heren, dat de geestelijke wereld zegt, bedankt aan deze standbook person om te zeggen, dankjewel om mij nog te helpen, te laten zien dat mijn dood, ik was ontrek of unlawful dood is geweest. Dankjewel. En dames en heren, mensen komen terug van de geestelijke wereld. En mensen kunnen lachen over, nou zie ik heel veel tarot reading, Nederlands tarot reading. Maar ik ben de eerste dat is begonnen in 2015, oké? Ik heb 2 kanalen. En dames en heren, sommige mensen is gewoon goed begraven. En especially Nederlandse mensen is echt goed begraven. Oké? Die mensen echt. Nederlandse. Maar die zijn bang voor het omdat ze weten niet wat het is. Oké? Totdat ze hebben ontdekking en snappen van Amerika, de rest van de wereld. Dat ja, maar Nederlandse mensen zijn begraven mensen. Oké? Maar sommige mensen is niet van op de hoogte. En waarom je ziet heel veel mensen is on drugs. Is dat de begraven, die weet niet hoe daar moeten omgaan daarmee. Oké? En ik heb voor meerdere keer voor een Nederlands-Belgisch lijn gewerkt. Om mensen te helpen. In ja, mijn weekend en mijn dingen. Oké? Omdat dan eindelijk begint het te draaien in Europa en mensen, ja, in Frankrijk, this is al lang. Weet je, het is bestand, Tarot is bestand vanuit Frankrijk. Maar in Nederland, er was zoveel mensen
Na 2008 met een kekker water drinken. Heel veel mensen hadden zelf echt geholpen. Ze deden ogen echt geholpen. En was niet van op de hoogte wat was aan de hand met ze. Ze denkt dat ze was helemaal gek. Heel veel mensen tussen 2008 en 2019. Ja, was in de ziekenwet. Omdat ze helemaal woe. Maar ze weet niet hoe je moet omgaan. Oké, maar ik ben gewoon geboren begraven. Ik moet het mijn hele leven doorgaan. Totdat ik moet sommige even afsluiten. En ik gebruik in mijn, ja, het is zondagochtend, ik kan even in mijn bed liggen, Netflixen. Maar ja, hier zit ik deze lezing om te geven. Dus dames en heren, word bang voor iets wat je niet van weet. Ga even opzoeken, ga iets van lezen. Daar is nou dingen beurs in Nederlands. Vroeger was het daar niet. Maar heel veel van jullie is zwaar begraven. Oké? En sommige van jullie komen daarachter. Dus de Corporation Institution nou gaat een eind zetten naar groepen mensen, cult group, omdat deze mensen zijn gewoon gedroven door de duivel. De duivel zit aan deze mensen, omdat ze denken dat, ik weet het niet, maar als mensen geven ze ziel naar de duivel. En daarom is heel veel Nederlanders on drugs, omdat die zijn zo zwaar begraven, maar weet niet hoe ze moeten daar omgaan. Omdat er is heel veel energie, heel veel dat komt naar je toe. Dat is waar heel veel mensen luisteren naar muziek. Die kan niet tegen stilte. Omdat door stilte komt heel veel informatie geladen. En ja, het wordt helemaal gek. Het is veel voor sommige mensen. Snap je? Dus wanneer mensen gaan zeggen, mensen is... ja, kijk of dat soort van ding. Nee, wat je niet weet, moet je niet even een naam daar even kan opzetten. Zoals als ADHD. Mensen zijn niet ADHD. Iedereen is niet hetzelfde. Je kan niet even prescribe dat mensen is ADHD en zet mensen aan tablet en dan die zit zo dood als wat. Oké, het is niet ADHD. Sommige mensen zijn gewoon anders. Dus dames en heren, een Scorpion nou recognize wat hij of zij was betrokken in. Een Scorpion nou is nou van op de hoogte. Een Scorpion nou recognize hoeveel geld gaat dit. En dat hij geen cent kan krijgen, weet je. En dit is gewoon vreselijk, want Scorpion is niet alleen de Scorpion. Er zijn meerdere mensen dat hebben deze persoon geholpen en ook geen van de geld krijgen, omdat dat, weet je, dus ja, jullie moeten zeggen, waar krijg je de dikke wagen van? Hoe kom je aan de geld om de dikke wagen om te kopen? Dus ja, Leo, het is wat het is. Je wil de vaste leven gaan leven, Leo. En dit is wat gebeurt. Dus de eerste week is de week van de season van de vismensen. Nee, ga even luisteren naar de season van de vismensen, van de vuurmensen. Het is al opgeladen. De tweede week is goed. De derde week is goed. De derde week is het begin van de ram season. Dan voel je beter. En de laatste week is moeilijk, omdat er soms soort van rechtszaak dat jullie Leo is betrokken in. Dus niet vergeten, dames en heren. Ik wens je een fijne dag. Namaste.